vandaag 1 mei en jullie zullen wel denken, we horen niks meer van hem. Maar dat klopt natuurlijk ook wel, want ik geloof dat ik ergens in een van de berichten al had gemeld dat ik 3 afspraken in Sneek heb. 1 voor mijn nieuwe bril, waarvan ik nu mijn zonnebril al op heb. En 1 voor mijn gehoorapparaten. En nog 1 bij Rimare voor het vervangen van mijn GPS. Nou, de eerste 2 afspraken zijn afgewerkt. Ik lig nu nog in de Haukensloot in Sneek aan een markriet. En eigenlijk lag ik te wachten op Rimare. Maar ik ben eens gaan informeren, want mijn potje met geld was toch al aardig de bodem weer in zicht. Dus ik denk, ik ga eens even informeren bij Rimare. Wat kost die GPS bij hun? Wat kost het arbeidsloon? En hoeveel tijd denken ze nodig te hebben? Nou, wat schetst mijn verbazing? De RS 150 die ik moet hebben, dat is de vervanger van mijn oude 125 die overleden was. Die kost bij Rimare €360, inclusief BTW. Of exclusief, dat kan ook nog. Meestal is dat wel het geval. Op internet kosten ze 300. Als ik het door hun laat repareren, dan ben ik waarschijnlijk tegen de 900, €1000 kwijt. Dat gaat Bruintje niet meer trekken, dan zit ik gelijk weer in een potje wat leeg is. Dus geen extra's meer. Dus heb ik besloten, uit armoede maar, om het dan maar weer zelf te doen. Dus ik bestel de RS 150 op internet voor €300. En ik ben nu begonnen, terwijl ik hier heerlijk in het zonnetje lig, aan de bedrading die door de raamstijl getrokken moet worden. En waarvan ik weet uit 2009 dat het al een drama was om zo'n dun draadje erdoor te krijgen van 5 mm. En nu moet ik ook nog eens een keer een speurkabel van Raymarine, dat is een kabel van 7 mm met een plug eraan, er doorheen gaan krijgen. Nou, dat gaat dus niet meer. Dus ik ben nu aan het kijken waar ik weer nieuwe gaten in die boot kan boren zonder dat die zinkt. Nou, tot zover. Hagel! Ik heb hier dus inmiddels een maand in de maand mei hier de meeste tijd gespendeerd aan deze mooie markriet hier achter mij. En om alle afspraken te gaan maken om de zaken af te handelen die afgehandeld moesten worden. Zoals ik al verteld had, heb ik de GPS uiteindelijk zelf geïnstalleerd. Daar laat ik nog een kort stukje film zo van zien. Het is vandaag, is het de dag na Hemelvaartsdag, ik weet de datum niet eens meer. Maar ik moet nog 1 pakje ophalen in Sneek. En dat is morgen. En dan kan ik eindelijk door. Nou, en hier zitten dan de 2 GPS'en die ik heb. De externe GPS'en. Dit is degene voor de AIS en dit is de GPS voor de plotter. Nou, je ziet, er is natuurlijk alweer het nodige roest ook ontstaan eronder. Dus buiten het feit dat er een nieuwe GPS in moet, moet ik ook de zaak nog gaan ontroesten. Die kabeltjes die liepen hier onderdoor, zoals je kunt zien. En die liepen hier naar dit gat toe. Nou, dat is erg klein. Ja, dit gat is wel groot genoeg. Maar de nieuwe draad, die zal ik je zo even laten zien. Zo, we zijn nu het laatste gat aan het boren. Door 5 mm staal. Een gat van 22 mm. En daar moet uiteindelijk dus de plug doorheen komen. Dus ik hoop dat er een beetje makkelijk doorheen komt. Ik moet ook een beetje oppassen voor al dat slijpsel. Want als het op de lak blijft liggen en er komt water bij, dus het gaat regenen, ja, dan gaat het op een gegeven moment allemaal roest trekken. Dat willen we ook niet. Nou, ik weet niet hoe ver ik al ben, maar even een beetje smeerolie erbij. Ja.
Ja, klopt, het gaat komen. Ja, kijk, we zijn er doorheen. Joepie de poepie. Nou, nu heel voorzichtig alle troep weghalen. Hier zie je dan bovenin de oude draad van de AIS. En waar het plakbandje overheen zit, daar ging de draad door voor de GPS. Die zit nu onderop. Je ziet ook het verschil in kabeldikte. Dat witte draadje dat was 5 mm. En die Raymarine dikke kabel met stekker, die was 6 mm, 7 mm. Dus ik heb daar een nieuw gat moeten boren om het geheel daar weer door te krijgen. En dat loopt dan helemaal door deze raamstijl heen. Nou, daar zit dan een extra gaatje bij. Dus als het goed is, dan moet hij er zo nu in passen. Dan gaan we eens even kijken of dat allemaal gaat lukken. Even kijken. Deze zo, die zo. Kijk. Nou, dat wordt nog een beetje wat. Maar dit is het idee. Dus een van die gaatjes moet ik nog een beetje opruimen, zie ik. Want die is nog een beetje. Ik heb natuurlijk in die tussentijd niet stilgezeten, alhoewel het weer het niet toeliet dat ik lekker buiten in het zonnetje ging zitten, zoals nu de komende dagen gaan worden. Dus daar ga ik optimaal van genieten. Maar in die andere dagen in de maand heb ik niet stilgezeten. Ik heb die GPS geïnstalleerd. Ik ben bezig geweest met andere zaken aan boord die aandacht nodig hadden. En ik heb uiteindelijk ook nog eens een keer kans gezien om 4 schilderijen te maken. Hier dan de 4 schilderijen. Dit is een acryl, een Picasso. Dit, u allen wel bekend, is de zonnebloemen van Vincent van Gogh. Deze is van Corneille en dat heet Unique. Dat is een of andere rare vogel, abstract, een zon. En dan zit er ook nog daarboven het contour van een persoon. Dan het zelfportret van Herman Brood achter de piano. En hier zoekt nog een Herman Brood in aanmaak. Dat zijn allemaal schilderijen in de stijl van. Dus dit zijn allemaal acrylschilderijen. Behalve de Van Gogh, dat is een olieverfschilderij.
Ja, lieve mensen, dit is dan weer het einde van deze niet zo lange video. We zijn een beetje klaar met al het werken. De volgende video, dan zijn we weer op reis. En dan zijn we daadwerkelijk aan het varen. Toevoeging tot het laatste wat ik zojuist gezegd heb, de afsluiting, wilde ik ook jullie nog even kenbaar maken op het feit dat ik heb 3 websites. Eén daarvan is aerotaxi.nl en dat schrijf je met A-E-R-O taxi.nl. Ik heb daar ook nog een webshop van. Dat betekent shop.aerotaxi.nl. En natuurlijk de website asmara.cc. Met de meeste van jullie misschien wel bekend. Maar waar het dus om gaat, om die laatste wedstrijd met name voor jullie, is dat al deze 3 websites zijn nu voorzien van een taalschakelaar, een taalknop. Dus alle wereldtalen kun je lezen, kun je mijn website lezen. Je klikt Chinees aan, traditioneel Chinees, en je krijgt de hele website in Chinees. Je klikt in het Fries aan, krijg je het in het Fries. Klik je het in het Spaans aan, krijg je het in het Spaans. Dus dat gezegd hebbende, lijkt het me toch wel leuk om dat nog even mee te geven. For my English viewers, my 3 websites, aerotaxi.nl and my webshop shop.aerotaxi.nl and asmara.cc all have now a language selector. Traditional Chinese, French, Spanish, whatever you want to select, you can see my website in that particular language. Thank you all for watching again and see you next time.